Meneer de president, wel te rusten, slaap maar lekker in je mooie witte huis. Denk maar niet te veel aan al die verre kusten, maar uw jongens zitten in het ver van thuis. Denk vooral niet aan Lise en Peter Doden, die een vergissing was met de boom aan de hand. En vergeet de vierde van die tien verboden, die als vergissing zeker kent. Denk maar niet aan al die jonge vlonde soldaten, eenzaam stervend in de berg op een dag. Laat die breken pacifisten niet maar praten, meneer de president, slaap zacht. Droom maar van de overwinning, van de overwinning en de zegen. Droom maar van uw mooie vredesideaal, dat nog nooit door bloeders moorden is verkregen. Droom maar dat het u wel lukken zal ditmaal. Denk maar niet aan al die mensen die verrekken. Hoeveel vrouwen, hoeveel kinderen zijn vermoord. Droom maar dat u aan het langzijn zult trekken. En verloop van al die tegenstand geen moord. Kabinetten met bloedige vesten houden ver van hier op bloedige wacht. Voor de glorie en de eer van vrede, meneer de president, slaap zacht. Spreek maar niet de app van hier uw dromen. Al die schuldeloze slachtoffers zien staan, die daar ginds bij het verzet zijn opgekomen. En u vragen hoe lang dit nog zo moet gaan, en u zult toch ook zo langzaam wel weten. Dat er mensen zijn die ziek zijn van geweld, die het bloed en de ellende niet vergeten. En voor wie nog steeds het mensenleven telt, droom maar niet te veel van al die dode mensen. Droom maar fijn van overwinning en van macht. Denk maar niet aan al die vredelevens mensen, meneer de president, slaap zacht.